Hey, goedemorgen. En we zijn weer gekomen bij den Karkessum, Plotitsch. En we zijn nu bij den tweeden kapitel gekomen. Uit den vierten kapitel, laat me nog eenmaal deze was zijn. Nu zijn we bij den vierten kapitel gekomen. Er zijn 5 kapitels in den Karkessum. En de derde hoofdstuk, dat is in den vierten kapitel, du zijn nog eenmaal 4 kapitels bij. We zijn nu in de laatste 2 poorten, zijn we den eerste kapitel dan doorgegaan van de derde poort, de derde hoofdstuk. Excuse me. En nu zijn we bij den tweeden kapitel gekomen van de derde hoofdstuk. Van Christus zijn komen om ons te raden, de eerste vrouw. Wanneer is de Heiland in de wereld gekomen? Wanneer is hij in de wereld aangekomen? Als de tijd gekomen weer, dat de profeten vorher aangegeven hadden, dan zal God zijn zijn. De tweede vrouw. Wo passiert Jezus in de geboorte? Hij is empfangen van dem Heiligen Geest, geboren van de reine Jungfrau Maria, en zijn noemen wordt Jezus genannt. So, hij is geboren van de Jungfrau, wat nog niet bevrijd weer, nog van zijn man was. En hij is geboren durch dem Heiligen Geest. So, de Messiah, de Heiland, de Savior, ons Heiland Jesus Christus, die heeft niet een irdische Vater gehad. Hij heeft een irdische Mutter gehad, aber zij wordt schwanger van dem Heiligen Geest. Wow, kan je ons begrijpen over dat? Oh, en dan doen we een groots. Wanneer we over denken dan, de Messias, dat we niet een irdische mens alleen. Hij weer mens en hij weer ook God 100% bad. Wow, en ganz schuldvrij. Daarom zijn keine zin. Du weer groot wie hij de einzige, wat kunnen naar het kruis gaan, om voor mij en voor die te sterven, dat we kunnen vrijgemaakt worden van de zin, dat we kunnen vergeving krijgen van onze zindenschuld. Amen. So, wir wieder gehen hier mit den, de derde vrouw. Wo is de Heiland geboren? Ik wil zelfs hier zeggen, de eindtaligste vrouw, wenn ik heb zo'n Karkessum hier, waar dat bloß van de eerste vrouw ganz bij de 202 vrouwen werden. Er zijn 202 vrouwen in den Karkessum band. So hier is het ook aangegeven, dat is de 81ste vrouw, aber hier zijn we nu van dit poort, van Christus zijn komen om ons te raden, dat zijn we nu in de derde vrouw. The appearance of Christ for our redemption. Wo wird der Heiland geboren? In Bethlehem in jüdischen Land. Wo wir seine Geburt? Dat wir arm en veracht. Im Stall in Bethlehem. Wo wird der Heiland abgetragen? Wo ist hij abgewassen? In Nazareth. En dit is nu de nächste part hier van Christus zijn doop en predigomp. De eerste vrouw. Wanneer wordt Jezus als de Zoon Gottes bekend? In zijn 30ste jaar, als hij van Johannes gedoopt wordt, dan zeide eine stem uit dem Himmel, dit is mijn lieve Zoon, aan dem ik een groten gevoel heb. En we weten dat dit is God wat de reden deed. Amen. De zevende vrouw. Womit heeft de Heiland bewezen dat hij de wereld Heiland is? Excuse me. Wo heeft de Heer Jezus dat bewezen dat hij de wereld Heiland is? Daar zijn leren en zijn wonderduten, de wonders wat hij deed. Hij leert gewaltig en niet zoals de schriftgeleerden
En hij deed veel tekens. Hij leert gewaltig. Wat meint dat? Interessant over dat te denken. Dit weet Jezus. Amen. En dan de nächste vrouw. Wat weer de inhoud van zijn predigt. So, wat weer dat, aan wat handelt zich dat, wat Jezus zijn predigt weer? En dat weer dit. Dat bussen en geloof dat evangelium. Repent and believe the gospel. De neende vrouw. Wat heeft de Heer Jezus voor wunder en tekens gedaan? Hij mocht de blinde zijn, de lume gonen, de uitzats geraan, de dove heren, de stomme reden. Hij wekt de dodes op en deed nog veel ondertekens. En dan hier even te denken, waarschijnlijk zit niet. Hier waar we dan Schluss maken. En bij het nächste waar we dan van den Heiland zijn lijden en sterven. So, wat heeft de Heer Jezus bewezen, de vrouw weer door? Wat hij gedaan heeft? Wat heeft hij bewezen dat hij werkelijk de Welt erhellend weer? Hij heeft zeer veel tekens en wonders gedaan. Hij leert machtig. Hij deed niet leren uitvaardig oder ze denken, wat waren de mensen geloven? No, wenn hij Gott im Fleisch weer. Neem aan je schwester, ik wil het hier laten bij dit. God nam Fleisch en Gestalt aan, zoals ik en du, en woon mank aan zich bieden. En hij leert, gewaltig zegt dat hier. En niet zoals de schriftgeleerden. De schriftgeleerden en de Pharisäer, die geloof ik, die pas op zondag, die willen ongezeiden zijn, die willen onerkannt zijn. Aber Jezus deed machtig leren. Mir denkt danach, dat wat van zijn Gänge een tijd komen aan en zegt, wie zijn aan dat die niet du van wat merken, wat de anderen denken over die. Die redt plump direct. Interessant. Aber als er nicht scheint, der Rest der Sehen Gottes, Gott selbst im Fleisch, was das tut. Halleluja. Wow. So, das ist von Christus sein Kommen am uns verraten und auch von seine Tod und seine Predigt um. En sehr wertvoll. So, hier wollen wir dann aufschließen. Gottes Frieden, Fred, möchte ich verwachen.